Dan gaan we, jongens. Ik ben wel te laat voor mijn sollicitatiegesprek, dus. Shit, van 5 minuten. Kom, Blue, we zijn te laat. Schiet op! Lekker, man. Nee, Jan. Kom, Blue. Je bent te laat. Schiet op. Doe dat ding aan. Waar gaan we naartoe? Wow. Oh shit. Ja, jong. We gaan de bal. Lekker, man. Kijk uit, schelen. En jij? Niet grommen naar papa. You know, hè? Nee, jong. Enjoy. Ja, jong. Lekker mengje. Daar zijn we weer, jongens. Gaan we even lekker verder, hè. Niet langer lullen, Tim. Beginnen. Oké. Thanks, hè. Ja, jong. Muil houden. Lekker. Kijk, Blimmy baby. Schiet op. Enjoy. Ja, jong. Dan zijn we weer. Sentimental. Zo voelt zij zich dan sentimenteel. When Zoya said they can quickly improve the instrument and media production skills and relevant compositions become available. Dan laat je haar toch die even doen. Wat is die andere doen? Oh, die is nog aan het werken. Man! Maar... Oh, you have to have a gekkie. Maar we play you, hè? Kom, Bella, ga zitten. Met je mooie batsen. Schiet op. You are doing development, dat. En een autootje van mijn man staat me voor geen reden aan. Niks concurreren, hij moet zijn muil houden. Ik werk. En ik ben gevallen, hè. Don't you forget. Weet je wat ik ook zag in de videobewerking? Let op. Let op, let op, let op. Even zo doen. Indraaien. Nog een keer. Indraaien. Gaan we inzoomen. Nog een stukje. Kom, Jan. Samsung Display OLED. Zien jullie dat? Don't you forget that dikspel. Box hier, zelfs hier een klein adertje. Wat is dat dan? Is hij gestrest? Nee, ja. Wat is hij doen? Get up. Dat duurt mij te lang. Hop, hop. Joa, videobewerker en alles en op en eraan. Het is ook fijn als je straks in die display je eigen logo of zo erin kan zetten, dat je altijd ziet bewegen. Stop that. Ja, joh. Oké, go. Doen we daarna. Confident. Why you like this? Body heeft lang nodig, weet je dat? Hoe lang loopt dat ding? Waar staat dat met die schedules? Oh, je hebt hier ook de Zoicards. Nee, even kijken, wat was dat met die schedules? Was dat hier? Nee, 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 wat is dat? Nee. Is dat? Nee. Is dat niet gewoon hier op die Zoicard en dan? Zoicard. Ah, Desire Live. Ja, man. Dit is Bluey, hè? Don't you forget. Wat ben je aan het doen? Je was niet eens klaar. Wat ben je aan het doen? Bella. Nee. Nee. You have to... Oké. Ja, jong. Deze Zoi's hebben een eigen leven. Kom, jong. Doe niet zo awkward. Alsof je haast hebt. Boh, staat dan? Ligt dat nou ergens zwaver op de bank? En jong, wat moet ik zijn? Er was iets te doen toch in het park, of niet? Ik moet eten. Wat gaat zij al doen? Maar doe die schoen van jou aan en doe niet zo dom. Anders ga je hem op je blote voeten lopen. Eens kijken of je dat dan wel nog doet.
dat? Hi. SMG. Oké. Staat er eigenlijk van... Oh, dat er een logo op de broek stond. Hier staat wel, hè. Dat is... Wat is dat? Heb ik nou een hamburger gehad? Oké. Wat gaat ze nou dan doen? Wat is dit? Wat is dit? Play basketball. Oh, vet. Ja, doe maar. Ja. Go with hem. Oké. Ik ben even aan het spelen, schat. Nee, schat, je lijkt me aan. Wat is ze nou aan het doen? Wat heeft ze nou zijn en wants to eat? Bim bim bap. Bim bam boom. Wow, daar heb je Olivia aan boord. Zij is eigenlijk kutwijf. Zij is met mijn man aan het chillen. Of zij nou echt... Ah, Olivia. Greet with positive energy. Ah, lekker. Ze gaat er ook nog lekker voorzetten. Kijk, dat zijn nou vrouwen, hè. Die zijn chill. Die gaan lekker chill zitten. Hé mannen, wij staan. Call af. Kijken elkaar die eens aan. Denk allemaal dat we grotere lullen hebben dan elkaar. En dan was dat het, hè, snap je? Dat is leuk. Olivia. Hoe blijf ik praten? Oh, Rico met yoga poses. Vind je yoga misschien ook leuk? Want mijn man zei dat hij rank chill was. Oh nee. Sorry, ik wist niet dat je anti-yoga was. Sorry. Ik hou ook niet van yoga. Dat Say you want it, Nick. Recommend new songs. Nee, ask. Ask about romantic. Ah, friend. Lekker man. Zo schat, daar kun jij niet meer mee daten, want wij zijn vriendinnen. Ik wil een selfie met jou. Wie ben jij nou weer? Wij zijn vrouwen. Jij liep net te slapen op een bank. Wij zijn dames. We love selfies. Wat doe je hier? Ga weg, freak. Kom, shawty. We are making a big Pixie. Lekker Pepsi. Nou zijn we allebei op de foto. Dan sta ik Kiet met mijn vriend. Of man, of roommate. Wat het ook is. Maar als je maar weet dat die van mij is. Stel over. Wat zijn jouw... Oh, gaat ze weg of wat? Oké, dus dat... Oh. Oh, ze hebben hem uitgezwaaid. Oh ja, kut man. Ga maar weg. Ga weg. Nee, mijn legging doet veel te strak en ik ben fucking geïrriteerd. Aangebood. Oh, ik wil er wat over de carrière. Hoe is je carrière? Is dat chill? Ik werk in de surfshop. Dat is leuk. Kom een keer kijken. Laat je zien hoe ik werk. En hoe ik plantenwater geef en hun altijd vertel hoe groen ze zijn. Snap je? Skype even kijken, share je on. Nee, doe maar niet. Willen ze niet. Hey wel. Waarom? Ik ga lekker veel betere vrienden met jou worden dan mijn zogenaamde vriendje. Friend. Ik heb allemaal vrienden. Lekker. Mijn vriend heeft geen vrienden. La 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 la. Confess you still feel... What? Suggest becoming confident. Why not? Confidante. Allee, snap je. Kom eens hier, ik moet je eens wat vertellen.
Kijk, Huzzah. mijn man die is net vandaag begonnen. Yeah, see? En hij houdt van computerdingen. Rista. En ik So ook. turd. Tama. Haftimov. So fun. Ik wil high five geven, dat vind ik vet. Aha. Loco Dada. Dogo Dada! Heerlijk. Get drowned. Sweet. And then ask on a date, ask about discuss, ja, of the rising crimes rates. Zullen we dat eens even vertellen, want echt die ene vent met die headset, ik vond hem echt brutaal. En op de bank lag iemand te slapen. Terwijl, ik kan ook gewoon op het gras liggen, snap je? Hello, Roven. Hello, me. Call me. Snap je? Dat is wel grappig dat ik jou hier tegenkom. Kanibo, ja. Ik meen gewoon dat ik jou van de week ook tegenkwam. Kijk, let op hè. Ik zal je even vertellen. Oh, oké. Was dat het? Oké. Hi Olivia, was leuk lieve schat. Ik heb mijn vriendinnetje erbij. Some of y'all like this. Je staat aan Cassandra Young, you can now select confident. Oh, this is BFF. This is my best friend, true confident. Not just friends, but confidence. A perfect match, being together. Perfect confidence. Als ik nog door was gegaan, was ze mijn BFF. Ik wil BFF's. Ik wil gewoon mijn man jaloers maken, zodat we in de toekomst gekke dingen kunnen doen. Snap je? Grapje. Ik wou gewoon even door ontslaan. ADHD, don't you forget. Gaat ze nou weg? Man! Kijk, ik was aan het denken om misschien van mijn vriend, zogenaamd, mijn vriend dan. Ik weet ook niet wat die van mij is, maar ik was aan het denken. Are you closed? Jongen, ik had zin in taco's. Wat is eigenlijk trouwens nog hier te doen, by the way? Want we waren hier naartoe gekomen. Maar we zijn niks gaan doen in Cloverpark. Oh, je hebt hier een yogabal of wat? Wat is dat dan? Wat is dat? Hé dan. Oh, ik wil jullie maar doen. En wat is dat? Wat is dit? Oh, lekker. Sprinkler! Oh, wow, wie ben jij? Nee, laat maar. Anders heb ik te veel vrienden. Dat vindt mijn vriend niet leuk. Een hard rock. Observe. So you like this? En jong, leven is hard hè? Ja, ik weet. Oh, heerlijk. Oh, kom ik ook op die shit ook. Leven is hard hè? Ja, ik weet. Oh, ja, like shit man. En jong. Sommige mensen zeggen... wat wil ik weer zeggen? Dat het gras van dichtbij groener is, maar jij kan daar zeker alles over vertellen. En jong. Je bent een fucking hobo of wat? Dat vind ik wel kut. Kut positie. Niet eerlijk. Kom een keer naar de surfshop. Krijg je nieuwe kleren van me. We hebben het toch genoeg. Why not? So fun. Oh, wacht. Luister. Luister. Kom hier. Laat me je vertellen. Kom. Ja, kijk. Let op. Als je nou gewoon dadelijk die kant op gaat, weet je wel. Kuzu. En je ziet die surfshop daar. Weet je wel. Futata. Kom gewoon daar naartoe. Kanzi. Ik heb een t-shirt voor je, alles. Snap. Kijk, het kan wel goed zijn. Ik vind dat wel chill, hij is gewoon echt chill. Oh, ik weet niet. Ik vind het kut. Ik ga hem helpen, ik wil blijven praten met hem. En jong, sorry dat ik je nog één keer lastig val. Ja, ik weet, mijn vriend die is weg en ja, zou ik met hem plan te gaan bespreken. Hey man. Kan ik hier ook geld in gooien? Volgens mij toch wel, of niet? Hey jongen. Cameras. Staat daar bold.
Oh, Order. Rina, Bolt Uputon. Oscar. Of Oh. Rico Seni! Ah. Welkom Stanley. Ubu. Lekker man. Jij bent wel zeer chill. Hey luister. Ah, donation jar. Interact. Action. Nee. Personal action. Show off. Browse around. Fart secretly. Holy shit. Start. Nee. Count. Nee. Wat is dat dan? Posture. Nee, waarom staat het nou hier niet erin? Wacht, wacht. Ja, dit spel laat me weer niet toe. Ik haat simulaties. Of zoiets. Kom jou. Donation job. Saibanya. Donation. Ik wil meer doen. Dus ik doe het een paar keer uit. Maar wel niet vertellen tegen mijn man. Huh. 40. 50. 60. 70. 80. 90. Nou, wacht even dat die klaar is. Waarom dat? Ik vind 10 te weinig, vriend. 100 is echt wel goeie. Ik hoop echt dat je iets leuks vindt. Zijn we nou goede vrienden? En Bella, wat ga je doen? Ze heeft toch echt iets mysterieus, hè? Niet, jongens? Dames en heren, ik weet niet. Niet die doen, die zijn gevaarlijk. Ga je dood. Denk ik. Wow. Pringles. Sour cream. Ah, het schiet op. Dat is dank voor de wind. Ah, het schiet op. Ik zie hem, ik zie hem, ik zie hem. Nog net. Holy shit. Ah. Dat is wel lekker. Chippy chippy, ja. Ja, wel honger. Alleen serieus. Wat een vreedkees. This soil seems to like street food. Oké, dat is wel right up my alley eigenlijk. Hey, er staat een politieauto. Holy shit. Ah, lekker even die zon innemen, want het strand is niet genoeg. En jong, dat is goed. Ah, Minty? Tua. Ayatoha. Ja, Avonju. dat denk ik graag. Ik bedoel, je bent chill, why not? Oh, sorry dat ik je dan 100 euro heb gegeven. Nou. Nou, wat is? Oh. Niet. Wat is dit dan? Oh, ze moet die bim bam boom hebben. Oh. Nee, I really cherish the memories together. Thank you for being such good. Thank you for being such a good friend. Ja, tuurlijk. Ik vind je ook chill. Hartstikke lief. Oh, ze is lief. Olivia, maar dat is ram cool. Oké, dus kijk hoe lang mijn vrienden blijven als ik met hem dadelijk ga daten. Ik ga eens even hem appen. Gaat dat? Wacht, dat gaat, let op. Contacts. Was Demi. Give a gift. You cannot send. Wow, oké, dan wil ik haar een gift. Ik weet het niet, wat zou ik toch geven? Surprise box, wat zit daar dan in? Nee, ik geef haar die, globe gift. Alsjeblieft. In Strodi Cilia. Ja. Traffic. Waarom ga je nou ruzie zoeken met haar? Laat! Ralikon. Ik heb je 100 euro gegeven, vriend. Waarom ben je zo boos? Wat is dan? Ik heb niet eens wat gezegd over jou. Luister. Luister. Maat, klik nou gewoon op die man. Nee, jong. Ik wil je wat uit, you cannot targen and asleep. Oké, is je rechtop gaan slapen, of wat? Meisje, kom, beweeg nou mee, doe niet zo dom. Tap even op de schouder alsjeblieft. Als je op tap doet, ga je uit de schouder. Snel.
Wat staat hier? Psychic Guide. Use money cheat. Heb je die ook? Oh. Nou. Dat was niet de bedoeling. Nou, dat was helemaal niet de bedoeling, jongens. Oh, ik dacht, oh, dat is rijk informatie te zien. Ben ik nou rijk of wat? Holy shit. Luister, ga weg bij mij, want jij bent Ga weg. Laat me. Voor mezelf ook kunnen, joh. Ik heb je 100 euro gedoneerd. Kut, daar heb ik 100.000. Dat wou ik helemaal niet eens. Ach ja, dan gaan we maar een auto kopen. Nee, niet naar Dimsy, want die is aan het werken. Dan moet hij gewoon laten. I keep daydreaming about. Oké, ja zeker, tuurlijk, why not? You don't usually. Oké, ja, graag gedaan. Oh, Desmond en Jan. Is hij dan weer thuis of wat? Oh, hij zit hier en je kunt wel gewoon zijn ding allemaal. Zeker, ja, today is a lucky day. Niet zo cringe. Kom jongens, schiet op, we gaan naar die next persoontje. Hi meisje. Wacht. Ga jouw vriend eens verrassen. B. Ik wil wel echt een dikke auto. Want deze is echt dik. Wat is hij aan het huilen? Hou op. Ik wil dat Hyundai Ioniq toch? Bye. Wat is dit allemaal voor kleuren? Ik wil echt zo'n gek kleurtje. Doe me dan maar. Bye. Kleurtje, schiet op. Nou, we zijn half kwijt. Oké, dat is wel een leuke boost. Niet dat... Wow, waarom ben je nou gek aan het worden? Express anger about what? Oh, Lupa, Tano. What is going on? Oké, dank je Cassandra. Oh, thanks Cassandra. Oké, ik heb een cadeautje weggerukt, sorry. Ik wist niet wat ik deed. Doe maar chill doen, wat ben je nou aan het doen, Bella? Kun je ook je auto dan niet oproepen dan? Dreamcar. Manage. On car. Man. Ik ga even kijken of hier ergens iets met fitness. Ja, fitness stellen ze gewoon ook als je... Dames zit ook dan net naar het basketbalveld hier aan het lopen. Maar ze leed natuurlijk weer niet een stukje door, hè? Beautiful kid. Kom Jan. Oh, leuk. Doet ze nou deze aan? Oh. Oh, jammer. Dat die bal nou niet meewerkt. Oh, dat vind ik jammer. Oké, dan practice dan dribbelen. Oh. Oh, vet. Kijk. We moesten eerst even nog in staan. Oh, cool. Wauw. Dat vind ik leuk. Dit is toch ook valt toch ook onder fitness, of niet? Ja, zeker. Ja, meisje, ik weet nou ook niet wat een fitness ding is. Practice shooting. Kijk, nu gaat ze dribbelen. Vet hè. Kijk, nou stopt ze weer met deze actie. En dan gaat ze weer shooting doen. Kijk, let op. Practice dribbling. Practice shooting. Practice dribbling. Ja, doe je er gewoon een aantal achter elkaar gewoon. Valt eigenlijk ook onder fitness, alleen dit gaat dan niet zo snel, weet je wel, als je echt zou gaan fitnessen bijvoorbeeld. Ik moet eens even kijken of hier een fitnessapparaat buiten staat. Ik zie daar wel klimtoestellen, maar... Ik kan niet wachten dat ik kinderen mag gaan maken met mijn roommate. Oh my god, en we hebben geld hè, een leuke auto. Kan ik mijn man blij maken. Ik wou dat eigenlijk via de loterij winnen, dat vond ik veel leuker dan zo'n money cheat, dat vind ik gewoon dom. Oh. Nou denkt iedereen op YouTube, nee jong, doe die money cheat gewoon nog. Boah, zag je die bal draaien?
Nog even 10 keer, heb je of 9 keer. Of ja, 10 keer, dan heb je een miljoen pik. Dan je miljonairen zooi. Ja. Sabanya Colania, nanda. Kom. Oh, ik moet me nog even wassen. Maak nou eens niet zo'n uurtje om dat ding heen. Kom. Wash hands. Get up. Doe. Wash. Wash, wash, wash. Ah. Wat is dit? Oké. Wat is met je gut needs? Oh. Ik ga naar huis. Het heeft geen zin. Ik mag niet te lang weg van mijn man. Ik mag niks meer. Kom Jan, schiet op. Kom, even kijken. Oh, drive hier, nog veel verder. Waar is mijn auto dan? Oh, die roept ze nou in. Is dat... Oh, wow, is mijn auto. Schiet op, stappen! Kijk even voor die auto's. Wow. Wow, nee. Nee, niet skippen. Niet skippen. Wow, vet. To edit, klik je dat niet. Travel by car. Oké, echt? I don't know, I'm confused, maar... Wow. Boah, heb ik nog steeds die knappen liggen aan, daarom dat ik dat niet zo goed zag. Oké. This vehicle is parked in your residence parking lot. Wat is dat dan? Waarom... Wat is die achterste auto dan? Zou dat die auto van die law firm zijn of iets? Ja jong, als je bij de politie werkt, dan krijg je een auto. Oké. Wat is hier dan nou de voordeel? Oh my god, schat. Ik voel me niet zo lekker. Jij moet je muil houden. Dinsdag. Oké. Schat, ik voel me niet zo lekker. Ik heb een buikje pijn. Oh nee, wacht. Ik wil ask for meal. Vind ik veel leuker. Dinky. Mag ik wat te eten, Janty? Mag te Janty. High five, we live together, teken. Oh, je bent echt geweldig. Ik voel me echt niet lekker. Mag dat? Janty. Ik heb geld ook voor ons gemaakt. Oh, pizzatje. Oh, dat is wel snel een quick bite, schat. Oké, why not? Ik ging bijna dood. Ga je weer spelletjes spelen? Oh, een rotcomputer van jou. Het is wel lekker een bunker, hè? Is het nou bijna op omdat die laatste stap zo snel ging? Volgens mij wel. Volgens mij wel. Oké, wants to talk about social norms. Staat hij dan? Kom even. Dus gaat dus eerst standaard. Plan dit together. Goed, jij bent snel mevrouw. Kom met hem daten. We wonen toch ook uiteindelijk samen, hè? Even kijken of niemand naar kijkt. Doi? En ja, Muprisi Leg je dat, Dick? Rabu. why not? Date. Event name, please. First. First date. Event. Kom, schrijf eens even normaal met je dyslectische knokken. Echt. Niet Liberty. Ik wil onze eerste date City Nest Apartment. Oh my god. Nee joh. Beach Playground. Nee. Hoe gaan we dat doen dan? Oh ja, hier wil ik doen. Amusement Park. Laten we 4 uur, ja. Next. Dresscode. Maar gewoon every day.
Why not? Nou, dat is dom. Set the mood. Oké, leuk. Be romantic. Oké. Leuk, ik wil alles. Heerlijk. Ik wil alles hebben, want ik ben echt een super chill meisje. Je moet je muil houden. En dan wil ik ook nog slapen. Dan moet je vergeten. En dan wil ik ook nog lekker met je op die beetje kijken. En als jij niet meewerkt, heb je een probleem, vriend. Get ready for the event First Date Bliss Bay Amusement Park. Van 8 tot in de nacht. Lekker man, ready to get things set for this rating thing. Een picknickmat, oh my god, lekker complete. First date cure time, wat? Nu zo dadelijk? Wat? Possie, wat heeft hij morgen? Ga weg, ik heb morgen niks te doen. Oh nee, wacht, sorry. As to die, hè? Sorry, toch wat te doen. Current time, we are going to day, now is Valentine. Go back. Yes. Ik ga hem even verzorgen, als je niet erg vindt. We kijken. Take a shower, snap, stal. A flutter. Dat denk ik wel. Don't you forget. Oh shit, beetje privacy. Af en aan. Sounds good. I hope the day turns out to be peaceful. Snap ze. Eat a quick bite. Zij wil die bimbap. Hier is die Eat Rainbow Shaved Ice. Eat Chinese. Kom. Wat is? Doe niet dat oncomfortabele dat heeft van je. Wordt ook knettergek van. Event. Enjoy creating the perfect atmosphere. Okay. Build mode. Bing, bing. Wat is dat? Een tower speaker. Nee. Huh? Niks. We are rich, zeg ik niet. We zijn rijk. Samsung OLED. Give it. Zeker. Hier. Even kijken. Samsung OLED. Put it in the inventory, please. Hoe is dit ding? Staat hier dat? Ja. PC. Samsung OLED? Nee jong, Samsung OLED. Ja, wat is dat dan? Gaming computer. Hallo. Wat is dat dan? Vision Maker, oké. Past die dat niet op of wat? Wow. Wacht, wat zit daar dan allemaal bij? Toch alleen maar dat ding? Oké. Maar waarom? Nee, maar het is gewoon voor eventjes, snap je? Snap je? Kijk, ik zet gewoon deze even daar neer. Kijk eens of deze daarop past. Yo. Lekker man. Dikke gaming computer. Ergonomic office chair. Natural desk chair. Die vind ik best mooi als ik eerlijk ben, maar. Wat deed hij nou net? Kijk, dat is wat wij willen. Weg met dat dominee. Dat is voor scare people, hè? Hier, grapje. Wat is dat? Minimalist cushion sofa. Bla bla. Past wel mooi bij die stoelen, eerlijk gezegd. Wat is deze? Solid, ja, is ook mooi, maar ik moet even een beetje naar de kleuren kijken. Ik denk dat ik wel even snel even wat doe. Wat? Ik wou net zeggen. Zet hem even daar. Ja, zij staat natuurlijk gewoon weer in de weg. Ik weet niet.
Oh, word jij ook zo gek van dit liedje? Ja, ja. Join. Join. Wat is dit? Oh, is dit de kietje? Nee, Jan, ga weg. Geef me die stoels. Neem stoels, jongen. Oh, die vind ik mooi. Kom, shut up. Ja, jong, die wil ik ook daar. Die ook. Ja, al zitting. Hier, hè. Oh, dat gaat niet omdat die hoeven daar, dat ding afsteekt. Ah, niet erg. Oké. Wat is dit trouwens? Ik buig weer voor een tafel. Wacht. I want to set the mood night. Ga weg en laat me maar. Tel. Oh, doet hij maar alles weg. Ah. Oké. Ik wil wel eigenlijk toch nog een ronde tafel, want die vond ik toch wel leuk. Dus dit simpel. Round glass dining table. Dat is echt dom. Waarom is die 10 euro duurder dat je het allemaal denkt? Dat is een round wooden table. Welke had ik net aan? Basic, oh ja, de basic round tabletje, ja. Of vind ik deze toch wel leuker? Ja. Ja. Kijk daar. Hem is die helemaal afkijkt. Kijk. Oh, hebben ze die zo. Oké, ja, nee, is ook goed. No problem. 2 stuks, dat is wel goed, ja. Anders wordt het te druk, hè. Laat, die weg dan met. Wat is dit? Still room trash can, die zetten we buiten nu. Ja, als je echt die buiten zetten. Oké. Oké, ja. Why not? Mijn man is een dirty boy, hè? Kom, cheer up. Don't be like this. Was dat eco-friendly? Next. Baby's zo tijdens een trashcan. Nee, nee. Nee, niet weer dit liedje. Niet weer. Want dit liedje maakt mij knettergekjes. Ja, ja. En als je dit liedje te lang hoort, word je af en toe een beetje gek. Maar dat is niet erg, ja. Want iedereen is tegenwoordig gek. Ach, kut. Doe niet zo. Niet zo. Want het leven is al hard genoeg. Ja, ja. Dat doe je vandaan, ja. Kijk, weet je waarom? Dan zijn de bananen krom, hè? Ja, ja, Tim, doe maar weer zo. Oh. Ja, ik weet niet, die PC staat inderdaad handig in de weg, maar op de slaapkamer weet ik het ook niet. Hoe groot is dat ding? Dat past niet. Geet niet. Ja, jong, geet dat niet. Ik zet die wel even zo, ja. Why not? Why not? Deze vandaan naartoe. Draai gewoon dat ding om. Don't be like this. Ik stink naar cannabis. Maar het is wat het is. Ja, joh. Ik weet niet, ja, ik moet die televisie toch even zo neerzetten. Why not? Wacht. Het lijkt me ook wel leuk als we die gewoon hier neer gaan zetten, aangezien we toch dadelijk lekker gaan daten, snapste? Ja, dan kunnen wij
Maat. Oh, jongens, hé. Kom op, hé. Doe het niet. Kom nou. Zet die televisie nou neer. Oké. Waarom staat ook dat eigenlijk by the way zo? Wil je like this? Of nee. Nee. Hier zit dat zo. Alsjeblieft. Bieten. Ik eet soms graag. Af en toe. Frieten. Die frieten, ja, die smaken veel te goed. Ja, dat weet iedereen. Ja, frietjes, die krijg je niet overal. Maar Nederland en België, beste vriend. Ja, jong. Dat was mijn medley, speciaal voor jullie. Snap je? Ja, jongens. I don't know, I'm confused. Ik weet het niet. Weet je wat het is? Oh ja, lekker. Koffie. Espresso. Geld hebben. Ach jong, je hebt nog genoeg, man. Ja, jong. Ja, jong. I want to have coffee en alles erop en eraan. Zo neer. We are rich. We hebben loterij gewonnen. Snap je? Jong, ga weg. Laat me eruit. I want things nice. Snap je? Kan. I want things nice. Nou, die kan je ook nog weghalen. Wat heb je er dan? Oh ja. Gaat dat er gewoon op dan? White ceramic sink. Gold extended. Ga weg, is weg. Weg, boy ja. Ja jong, krijg wat. Hier afzuigkaart. Afzuigkaart. Veneer, wat is dit dan voor een dan? Wat is dat? I don't know, weet je, I'm confused. Stop. Ja jong, kom. Don't be like this. Ja. Holy shit, ik moet echt gauw uit het menu gaan, want anders begin ik... Houd hem nou! I want the standing mirror, it's nice. Glassing mirror. Nee, maar voor die wil ik. Why not? Jong. Kom. Why not? Stop. Kijk, ik wist wel dat hij nog kon. Nee, jong. Heb je like this of wat? Dat is niet aan, ja. Altijd goed. Klaar het hier wel even bij, toch? Kijk. Dit sounds goed. Ik had chicken fried gemaakt. Wow, starting now. Oké. Jij, even kijken. Go to Bliss Park. Wat is hij nou aan het doen? Ik wil dat hij nou ophoudt met wat hij aan het doen is. Zet je vreten neer. Je hoeft niet te eten. Kom. Put hem back. Weg ermee. Kom, niet te lang, niet te snel. Hey, lekker meisje. Leuk man. Save, you're waiting. Ziet er echt super vet uit. Oh. Lekker man, dat is wat ik wou. Kanabila. Huante Damima. Ja jong. Even kijken, nou ben ik aan. Oh je outfit complimenteren, is echt chic. Ook die headset. Wow. Wat was je aan het doen trouwens? Spasm. Suvin? Snap ze? I want things nice. Aquarius. Super leuk. Lekker.
Komt er met Dazzling. is toch niet voorbij, trouw de pick-up line. Doe. Doe! Darabu. Laat hem niet fucking hele menigte andere dom Meline praten. Fitenubi. Ja, kom fast love, schiet op. Amiibo. Amiibo Jew, ja, dat wil ik ook. Age of Crush, Sweetheart. Ah! Confident. Weenie. Come in. Sweethearts. Lekker man. Gaan we naar bed. I want to know the bang bang. Zou je willen trouwen? Why not? Swampis amiibo. Oh. Oh. Oh shit, ga je zei naar hem doen? Heard you, Masha Ik Moming? wil trouwen, want Jessie. ik... Jessie, yes! Volano Kid. Wauw. Ah. Ik moest het andersom gaan, maar goed, ik zag bij haar die optie eerder. Lekker man! Yes! Wij zijn engagement, check. Ik heb die ring al van tevoren erop gezet. Ah, ik ga de bus pakken. Oké, wat jij wilt, schat. En dan zijn we officieel chatty patati, snap je? Relocate her. Waar heb jij het over? Drive gewoon her. Mag ik ook rijden alsjeblieft? Laat me gewoon alsjeblieft rijden. Je kunt ook rijden, maar ik weet even niet hoe. Ik heb een dikke auto, fuck jullie. Ga je back, ga weg. Oh ja, sorry schat, ik ben aan het slapen, ik ben echt kapot. Je hebt me echt afgepeigerd. Ton Sombra? Kijk, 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 kijk. Kijk! Kijk! Dat ben ik, hè. Paf! Zeker. En ik heb een huisje. Waarom is hij nou zo? Boah. Ja, dat is een vet huisje. Kom, speel. Kom, Bella. Ga eens over je schouder, meisje. Even kijken. Heb je nou weer? Kijk zo stom om je heen. Alsof je hier niet woont. Snap je? Ah, dat is echt vet huisje. Volgens mij gaan ze wel katten toevoegen en zo. 100% oh, snap je? Oh nee. Oh man. Eat. Essen! Waarom mag water lopen de hele tijd? Wie heeft dat water laten lopen? Huh? Waarom is het water... Yo, het is kapot. Ik moet maken. Kut. Jij, opstaan. Opstaan. Jij hebt geen tijd. Jij bent man. Jij moet aan het werk. Kom, stop. Niet zo langzaam. Schiet op. Dit is een simulatie. Dit is een lekker. Oh shit, verkeerde ruimte. Wow!
wacht! Schat, hoor je dat niet of wat? Ah, man. Kijk, daar ben jij en ik. Zie je? Met je kop koffie. Lekker, Pekie. Oké, jong, wacht. Maak wel. Kijk, hij heeft nou dat ding gemaakt. Want dat was het lekker, hè? En nou ga jij even douchen. En daarna ga je eten. En daarna wil ik dat je nog even gaat schijten. En dan ga je nog iets voor plezier doen. En dan nog even slapen. Why not? Hij is een hustler. Hij is een gangster. Level 1 youngster. Hij is een level 1 janker. Ik moet even kijken hoe ik dat uitvogel nou wel. Winnie Home Information. Was dat niet hier? Oh nee, wacht even. Lumière. Ja jong, die Bella is sexy jong. Dat is mijn vrouwtje, don't you forget. Wat stond dat nou man? Wat staat hier? No more sneezing from taking an allergy. You took medicine. Het spel is echt van zo'n bab af. Was de hele tijd ziek. Hoe kan dat dan nou? Ik was ook de hele tijd naar een apotheek aan het zoeken en die heb ik gevonden. Dan kon je gewoon naar binnen kijken, maar niks halen. Echt super dom. Wat zijn je nou aan het doen? Ben jij nou weer interessant aan het doen, Bella? Er ligt gewoon een knop op de grond. Ja jong, wie gaan wij in elkaar rossen dan? Ben je doen? Oh ja, hij moest naar buiten, klopt. Hij is een bouterd. Wants to read self-help book. Wat staat die boekcase hier ook alweer? Staat dat ding hier? Ik woon hier net, man. Oh, wacht. We hebben hier een library. Ik moet alleen kijken waar ik dat aan het schrijven doe. Is dit? Stack of books. Oké. Waar is dat dan? Wat wou hij nou doen nog alweer? Bright wants to send a congratulations letter. Oké. Bright postcard. Denk ik. Denk ik. Winnie. Lekker man. Wat is hij nou weer aan het doen? Sit and doze. Holy shit. Laat dat eens even zijn. Ga dat boek lezen. Mafkees. Gaan we even nou naar haar. Oh, zij heeft geen niets. Netjes man. Kun je ook allemaal aanpassen. Gaat ze nou weer in de spiegel kijken? Zucchini. Bulimia. Hey, wat staat daar? Een luchtballon? Zit daar een care package in? Is dat iets goeds? Is dat iets goeds? Ah, ik had het miszicht. Oin. Join. Ik vind dit appartement 10 out of 10. Dat is echt sick. Wat is dit? Wat gaat zij? Oh, ze gaat de trashcan doen. Ik moet even kijken hoe ik hier een iemand inhuur. Dat kan toch wel? Of moet ik dat echt per se hier in de lobby doen? Omdat ik in een soort van even kijken. Penthouse zit, snap je? We are rich, zeg ik je. Ik ben rijk. I'm rijk. Nee, ik vind het echt een vet appartement. Hè. Dat is een goede keuze geweest. Ja, vind ik mooi. Niet gewoon omdat ik dat in het echt mooi vind, maar ook fijn voor dit spel. Als je alles op één vloer hebt, weet je. Als je... Ik had een andere play. Gisteren had ik dat getest met een ander huis. En dat was 3 lagen. En als die naar bed gingen, dan moesten die eerst 3 trappen oplopen. En dan ging de ene maar op een balkon slapen en zo'n onzin. Ja, dat is kut, dat werkt niet. Dat was bij de Sims ook zo geweest. Ze hebben altijd niet een hekel aan gehad, een huis met 3 lagen. Gewoon het liefst gewoon 2 lagen, grote muren. Veel, ja, grote kamers. Dan kun je ook wat. Zo is dit een beetje. Dit is een beetje wat ik ook zou bouwen. Dat is leuk. Snap je? Wat is het trouwens? Ik moet hem zijn, hè? Hij moet even dit opschieten. Want hij moet zo naar zijn werk. You have to go to the job, hè? Wat is dit? Zijn die self-help boeken lezen? Goed zo. Ja, jong, kom maar. Ik dacht dat hij automatisch naar zijn werk gaat. Dacht ik.
Maar we hebben een dik huis, we zijn getrouwd, dikke auto, alles erop en eraan. Dat is wat wij willen zien. Mijn leven is al skeer genoeg, dat hoef ik niet in game te zien, snap je? Lekker. Maar ik vind wel vette spulletjes die ze gedesigned hebben. Alles! Super chic! En bellen! Shutty, what's up Shutty? Alles goed? Jij moet je maal houden! Oké. Ben je weer ongesteld? Hou je maal! Laat me gaan! Ik ga zo naar mijn werk, hè. Laat me gaan! Zeg je wat? Oké, schat. Nog een uur moet je met me doen en dan ben ik weg. En dan heb je het reek voor zichzelf, hè. Snap je? Even roleplay aan. Bijna klaar met het boek. Jij moet je maar houden. Ik heb niet voor deze laten staan. Mafke. Ja, jong. Oh, hij is blij. Ben jij een blije vogel? You are happy Vogel. Vogels. Schat, hi Maal. Oké, was leuk dat je er weer was. Hi Maal. Let's go, travel by car. Ik wil kijken, want dit is mijn meisje. Zij is super snel, sneller dan het licht. Pak je auto. What are you doing? Je auto staat daar, hè, mevrouw? Oh my god. Stamwijf. Get in. Driver, Seat. Schiet op. Links, rechts. Ja, goed zo. Kom. Hup. Mag ik? Rijm kapot. Oeh. Sorry. Oepsie poepsie. Oké, ze rijdt gewoon door. Ik heb vandaag iemand aangereden. Holy shit. Waar gaat zij trouwens naartoe? What is she doing? Gaat ze nou ook naar haar werk? Of hoe zit dat? Wat is ze nou aan het doen? Oh. Ah, dat kan. Hey jong. Oh, ze gaat naar de surfshop bij zichzelf. Holy shit. Ja, kijk, daar hebben we de auto voor gekocht, hè? Don't you forget. Ja, jong. Laat me eruit. Ga weg. Laat me eruit. Oh, hebben ze weer die stomme rockmuziek aanstaan. Die ga ik even afzetten, want dat vind ik niet zo leuk. Ik vond die andere muziek verder. What's up, Jenna, Picky? I'm Baggoose. En jong. Waar is die muziek? Waar komt daar vandaan? Oh. Listen to random music. Zit er weer een andere. Is het gewoon ambience music of hoe zie ik dat? Kom Jan, en Boogman. Was leuk hè? Ja, getrouwd. Jij was met mij hè? Don't you forget. Change into uniform. Doe je ding. Ik ga nog eventjes. Maar de dakjes geven naar daar. Hoestok. Die organize. Die schoonmaken. Die. Kom Jan. Sauber maken. Zobi. Wat zegt ze? Organize in the morning. Empty shelf. Organize. Don't be nice. Organize. Ah hier. Restock. Shut up. En 3, 2, 1. Dan gaan we. Let's go. Ik ben de beste. Klein de table. Snap je? Had ik al gedaan. Oké. Organize. Yep. Watch the counter in the morning. Okay. Watch the counter.
Sersi soepie soepie. Watch the counter, clean the table. Heb je al gehad? Change into uniform, cloth rack. Cloth is rack. Dan. Take off uniform. Nou heb ik toch mijn ding gedaan of niet? Dan mag ik toch naar huis, hè? Ik ga weer even naar mijn man, want die heeft een leuker leven. En dan ben ik hier. Ach, kut. Hij is de hele dag voetje. Dan maar weer een beetje bij belinkie. En dan ga ik nog even... Nee, jong. Laat me maar. En dan ga ik nog even met haar even lekker jelly pratine. Lekker. Kom, schiet op. Ja, jong. Lekker. Pak hem dan. Oké, chill weer. ADHD uit. Ging dat ook maar zo bij mij. Holy shit, hé. Ging dat maar zomaar hoor. Goed met dich. Ja, jong. Weg met dich. Niks weet alleen uit. Fuck you. Ja, jong. Ben toch niet weer gemute of wel? Anders word ik helemaal gek. Ja, jong. Tjena, of waarom ben ik hier aan het zitten? Kom, hier op. Kom, hier op. Oh, ga even ruzie maken met hem. Oké, oh, je bent nou vrienden aan het maken. Hè? Dat zal wel zijn omdat jij getrouwd bent, hè? Dan kijk je wat vrolijker. Alle vrouwen met een dikke gouden ring op de vingers en vrolijk. Werk ik? Are you nuts? Oh ja, dat is logisch. Je bent die tijdenscap, hè? Dan heb je jongen, dan is die chagrijnig. Zullen we hier dadelijk ook eventjes... Even kijken, waar staat dat? Ah, hier, sit and dose. Dat doe ik dadelijk ook nog even. Clean the table, ask for device. Carefully take off uniform, duidelijk wel. Oh, je ziet hier die balk. Oh, moet ik letterlijk echt 13 minuten in-game gewoon op die stoel blijven zitten. Nee! Oh, ik heb wel 20 minuten gezeten. Oké. Ja jong, that's life hè. Not that. Even kijken hè. Kijk als je nou... Wat was dat nou? Kijk hier. Nee, sorry wacht. Klik op hem. Ging dat goed? Ja, ik weet dat hij het werk is. Events, hij ging tot... Oh, 6, of niet? Tot 6, ja. En dan komt mijn lekkere wijntje thuis. Hier hoor. Echt vet. Hoi man. Ah, daar gaan we. Dit is mijn favoriet. Ja, jong. Hoi man. Nee. Jij bent saai. Ja, en volgens mij werkt dat. Oh ja. Ah, dit is ook fijn. Lekker, daar was ik op wachten. Dit is mijn jam. En jong, jij bent een stomknootje op je kop. Wat is dat nou? Ja, jong. Hoi man. Ja. Kom, watch die kanteur. Ga weg. Clean de tafel, ga weg. Wat is dit? Zit een doos. Kijk. Je mag dat best doen. Kijk, als zij dat dadelijk gedaan heeft, doet zij dan dat daarna. Oké, jongen, let's go. Bang, bang. 5, 4, 3, 2, 1. Hoera! Wat? Hi. Ah, nee, ik moet eigenlijk die kleren aanhouden.
Ach ja, ik ben klaar vandaag. Fuck jullie. Kom, laat me naar buiten. Ik ben gek. Ik ga naar. Kijk, druk je op de kaart. Nou ben ik wat slimmer geworden, hè. ADHD, hè. Wat was ons huis ook alweer? Ik ben 3 keer verhuisd, man. Hier, Lumière. Oh, blijf hier. Kom. Op die fucking wadgie was staan van jou in. Kom, ga erin. Oh man, altijd die uurtjes en die ommetjes over alles heen. Kom. I want to drive, hè, kom. Ja, kom dan maar. Ik ben gek. Begin. Aan de kant. Wow. Ja, jongen, deze auto is elektrisch, snap staan. Daarom maakt hij dat geluid. Aan de kant, ik ben een gek vrouwtje. Ga weg, ik ben getrouwd. Afknokken. Boah, die auto is ook op de stad. Wow. Hey, kijk eens uit, mafkees. Mafkees. Waar is die billboard? Ik zie daar wat achter flikkeren. Waar is die nou? Ik zie daar achter zeg maar zo'n billboard. Ja, doe maar. Ga met. Jongen, mijn man is irritant. I'm driving, snap now. Waar is nou mijn flat? Oh, wacht even. Dat ken ik nog niet. Niks. Ik ben gek. Dat lijkt best wel veel op mijn flat daar, of niet? Ik zie daar. Ja, als je een andere stad had gepakt, dan had je ook een andere openbaar vervoer. Bijvoorbeeld de een heeft een, wat is het, een tramsysteem, de ander had een treinsysteem, meen ik. Is dit Lumière? Zijn we hier? Ziet er wel uit. Wat is dit? Lumière, alle, wie. Ga aan de kant, ik ben gek. Move. Even kijken. Nee, wacht. Dat is Lumière, snap staan. Aan de kant, ga maar jij, ik ben gek. Nee, ik snij jou af, ik ben nou zo. Wow. Holy shit, kan dat ook? Even kijken. Gaan we even nog doen, hè? Even een foto maken, laten zien aan mijn man dat ik ook nog selfies maken kan. Kom jong, schiet op. Oh my god. Why are you taking so long? Maak een foto met je auto. Kom, bang. Nee jong, dat mag wel wat vrolijker, snap je? Mijn werkdag zit erop. Man. Die legging zit veel te strak. Ik word er chagrijnig van. Hou je mond, Brandon. Ik heb... Holy shit, heb ik nog weer een cadeautje. Kom. Tabby. Ja, jong. Kom. Ga maar naar boven. Wow. Wow, we hebben pakketjes. Wat is hier aan de hand? Wat is dit? Medium size parcel. Ja, jong, ik heb niks bestaan. Wat is dit? Lekker cadeautje. Wow, ik heb boeken gekregen. Nog even. Dat wil ik lezen. Mag ik nog even die camera uitzoomen? Nee, hou je mond. Alle cadeautjes hier. Plassie. Zet hem niet in die vaas, alsjeblieft. Volgende cadeautje. Zie je, ik ben deviating mijn man met cadeautjes. Ach, man. Kom, draai eens met die domme camera mee. Kom. Open gift. Snapsta. Zit gewoon met de kont op dat ding. Kom, hap, cadeautje. Hoe zien we dat kontje shake? Yippie. Wow, we hebben weer een vaas. Wow, schat. Hij is nog niet thuis, kat. Schattie. Mag ik dat ook? Mag dat? Wacht. Kan dat? Mag dat? Ik wist het. Ik heb mooi cadeautje. Waarom ben je in het zeuren? Dan ga slapen. Yes. Kinderkamer. Kom, laufen. Goed zo. Slaapie.
Lekker hè jongens, en that's live in Inzo, ja? Don't you forget. Volgende keer als we terugkomen, hè, zag ik niet, dan komt dat manneke voor mij terug. Snap ze? Oh jee.